Nee, ik ben druk bezig met een nieuwe album. Die moet voor het einde van het jaar uitkomen. Want begin volgend jaar zit ik 30 jaar in het vak. Dus staat er wel wat te gebeuren nog. En dat zeg ik, we zijn heel rustig aan lekker met iedere keer een nummertje op het nemen. En net zolang dat we gewoon helemaal tevreden zijn met het album. En dan gaan we aan de slag ermee. Dus ja, als je erover nadenkt, word je angstig eigenlijk. Hoe snel het allemaal gaat tegenwoordig. Maar ja, aan de andere kant, het is toch weer zover. Het is echt bijna 30 jaar volgend jaar. Volgend jaar is 30 jaar natuurlijk. En ja, ik ben gewoon klaar voor het feestje weer. Het is weer een mijlpaal in je leven. Ja, we gaan sowieso wel we gaan het vieren in een zaal of zo, weet je, met gewoon een soort concertje. Waar zeg ik nog niet, omdat ik eerst wil hebben dat de album helemaal klaar is en helemaal naar tevredenheid afgemaakt is, zeg maar. En dan, ik heb wel een paar dingen op het oog waar ik eventueel naartoe ga. Maar dat ga ik pas naar buiten brengen als het zover is. En als het zover is, zijn jullie een van de eerste die het horen.